Noordewien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert we mij een bijzondere gast aan de tafel hier vanuit het Omroep Friesland Café. Hij is conductor, ze staat er op zijn LinkedIn-pagina. Artistic director, arrangeur en zal ik nog wel even terug in. Maar boven al een echte muziekliefhebber. Zie het Mark Meijer, mooi dat je er bent. Welkom. Dankjewel. Ik neem het maar even op zijn Engels, want dat zit op die LinkedIn-pagina. Ja, hij is toch internationaal, hè? Ja, nou ja, want had ik wel een redelijke internationale carrière en een opleiding. Maar eerst maar even hoe zelf, hoe is het? Ja, best. Ja. Lekker bezig met muziek, dus dan maak ik het klaar. Is dit een drukke periode? Ja, nou wel even, omdat ik heel druk ben met mijn projectorkest vanuit mijn stichting. Dus we houden oorlogweken, voor mij weken de eerste concerten. En dan mag de laatste ding nog wel even goed voor komen natuurlijk. Ja. En ik ga alle arrangementen zelf maken, dus ik ben er goed druk bij best. Ja. Ja. Vertel het maar even. Wij best met de maanden. Ja, nou ja, van alles. Ik ben dus dirigent. Ik dirigeer nog een amateur fanfareorkest in Zwolle momenteel. En ik ben artistiek leider van Stichting Nieuwlicht. Waarmee ik eigenlijk al je nieuwe projecten, nieuwe concepten ontwikkel je en vooral op de planken breng. De slogan van de stichting is dan ook nieuw licht op klassieke en hedendaagse muziek. En daar zit eigenlijk alles in. Maar wat mij omgeeft is dat muziek wordt vaak in vakjes onderbracht. Hè? Haast pop en daar haast nog weer een aantal genres in. Haast rock, punk, klassiek. Wat eigenlijk pak een beetje 400 jaar muziekgeschiedenis gaat, maar dat is dan al die klassiek. En zo is er van alles te verzinnen. Maar eigenlijk eerder alleen maar muziek. En is dat die hokjes, die ben, dat is soms wel handig. En vooral handig voor programmeurs en kun je het duidelijk voortzetten. Maar iedereen die naar muziek luistert, die luistert eigenlijk naar meer als één genre, lijkt het mij. En wat ik het leuke vind, is dat klassieke muziek, dat zit soms wel wat op een voetstuk en is dan een heel apart genre. En iedereen zei van, daar mag wel wat van afweten. Was dat leuk vinden? Niks is minder weer. Zei dat de meeste van die klassieke muziek is helemaal net zo betocht. Dat is echt maar gewoon skreun in een tiert. En in een bepaalde tiert had het gewoon de populaire muziek van toen West. Weet je, ik zou het al zeggen, wie houdt de popmuziek, maar dan van, zeg maar, 1600, 1700, 1800. Precies, dat ken maar zo. En mijn popsterren ontdaan, zoals Frans Lies, die waren onbedend door hortes vrouwen vooral. En ze hiest meer van dat soort figuren. Dat waren gewoon de popartiesten van toen. Nou, en seks, drugs en rock'n'roll is volgens mij toch een per componisten zelf uitvoeren destijds. Nou, dat ken maar zo. Ja. In de operagebouwen, dat wie net om daar naar de opera te luisteren. Daar hingen ze loges met gedienstjes ervoor. En net alleen gewoon achterkomen, maar ook aan de voorkant. Want er gebeurde van al je dingen. Dat moest het publiek eigenlijk niet zien, de rest van het publiek. Niks nieuws dus in dat opzicht. Nee, niks nieuws. Maar dus wat mij omgeeft is om meer verbindingen te maken tussen verschillende soorten muziek. En vooral om daarmee mooie live ervaringen op de planken te krijgen. Ja. En dat dreelt mij wel, ja. Het verhaal, dat geven we zeker doen. Zeker die verhaal vanwege Nieuw Licht, de Zijstelleven. En natuurlijk het project, want dat is een beetje de kapstok om die uit te nodigen. Ik denk, dat is een mooie oorlering. Pour un fleur avec toi. Ja. Together met Hiske Oosterwijk. Straks doeken we even in het project zelf. Maar even in grote lijn. Hiske is een professional, maar in dit geval had ik werken met een groep van ongeveer 50 muzikanten. Ja, liedje 50. Ik weet net waar de teller uiteindelijk op hingen bleu is. Komt net op 1 of 2. Maar dat zijn al die enthousiaste amateurmuzikanten die graag een nieuw programma dan wel en dat vaak uitvieren wil. Want we hebben al 4 concerten.
en een maand voorbereidingstijd. Dus dat is het werkje erbovenop. En het leuke is dus dat we al die Franse muziek spelen. Maar Franse klassieke muziek, Franse chansons en Frans en Friestalige nummers, jazz, steken eigenlijk van Hiske. Ja. Ja. En zo de titel van het project, hier willen de mensen verleiden om van deze muziek te horen. Hoe mag dat eigenlijk zien eigenlijk? Nou, ja, het is een flirt, hè? Het is een flirt en dat, de titel is natuurlijk mijn knippee van de bekende chanson. Hiske noemde dat al heel mooi een beetje de slager van de chansons. Want iedereen kent mij jongen, maar nou ja. Ik begin er net hoor, maar we bedenken het even. Hè? La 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 la. Ja, nee, hou maar op. Ja, dat ken wel. Ja. En de rest van de dag in de holle. Nee, laat maar. Zo, dan krijg je niet toch zo veel. Ja, Maar goed. nou, ik heb er een wat frisser argument van maken. En Hiske die... Ja. Maar een guilty pleasure voor die trouwens, of toch even hoe dat noemen, hè? Maak het zo nemen? Nou, dat is het wel worden. Ik wist het nog net, maar die chansons, dat is zulke leuke muziek. Het is net voor niks dat Aron het hier wel wat meer in de picture zit. Maar dan geeft dus zitten en dan denk ik wel een mooie titel ha en dan zo'n roegelt zo'n noemer er niet zo druut of zo. Ja. Ja, de werktitel wie eerst Franse Flirt. Maar dat klonk net helemaal. En toen kwam er dit noemer voorbij. Toen dacht ik, ja natuurlijk, Elsie en kind dit. En nou, hoe is die titel maar te zien? En er komt al een whisky in de holle, denk ik. Ja. En nou ja, en mijn jongeres, dat mij natuurlijk ook mijn knipeeg. En dan, ja. Ja, en het verleiden, dat zit er misschien wel in. Dat ik net zo bewust dacht. Maar ja, ik wil natuurlijk wel graag mensen verleiden om sowieso om naar uw concerten te komen. Maar ook als ze er binnen, dat misschien nog volle meer, om te genieten van allerhande muziek waar ze misschien net in eerste instantie naar luisteren doen. Ja. Nou ja, er zegt net van niks een nieuw licht stichting op. Mij het idee dat je was al een beetje verteld haast van voort met de hokjes, voort met de grenzen. Het is al je muziek. Het is al je muziek. En wat ik ook wel, dat is misschien ook wel een hele belangrijke drijfveer. Ik leef heel wat in de live ervaring van muziek. Het is natuurlijk heerlijk om radio te luisteren of thuis naar cd's of naar Spotify of andere streamingsdingen te luisteren. En zo kun je een heel soort dingen ontdekken. Maar een heel soort muziek, en dat geldt denk ik specifiek ook wel voor klassieke muziek, die komt volle duidelijker oer als het erbij zit en als het juist als het mijn naamwerk is, zeg maar. Ja, maar de feels het letterlijk. Ja. En dat is natuurlijk ook mijn beroep als dirigent, is om dat zo duidelijk mogelijk voor te krijgen. Ja. Het is eerst een stukje training om te zorgen dat de muzikanten afhankelijk van niveau de noten goed spelen en op goede plak en mij ook hoor. Maar het gaat er volle meer om een verhaal te vertellen. Ja. En als dan, ja, ik vind hem altijd hoe volle het doet. Ik van de amateurmuzikanten altijd publiek in de zeel zit. Ja, dan mag het mij ook qua dat beleven. Ja. En de muzikanten, mij het publiek. En dat is eigenlijk het mooie. En dat vind ik echt het mooiste om te doen. Alles wat ik doe ik het liefst voor de optredens. En om mij ook wat te beleven. En een soort van reis te maken eigenlijk. Het is voor podiumvrees, hoor. Ja, in het begin ook griezelig. Jij kreeg de bibbers? Nou, het Gisa, ik ben begonnen mijn opleiding docent muziek. En ik weet nog goed, mijn eerste stage bij mijn kleuterkloske. Ik kleuterde nog maar correct op school in. En ik heb een activiteit voorbereid. En van tevoren, ik was zo zenuwachtig. Ik dacht, oh, ja, maar straks willen ze dit net. Of vinden ze dit net leuk, of wat dan ook. En ja, echt goed zenuwachtig. Dus ja, voor mij zie je het dus vooral in het voor een groep staan en dan zijn groep leiden te maken. Maar wat ik toen eigenlijk vat al leerd heb, is dat mag gewoon dwan. En als het een goed verhaal hebt, dan hoeft het eigenlijk net zenuwachtig te wezen. Want daar komt het wel uit. Ja. Maar van tevoren, dat is altijd wel een dingetje. En ja, het is ook een ervaringsding. Op een gegeven moment kist dat toch een beetje achter die litten. En op een gegeven moment... Ja, ik ben dus begonnen met een beginnende kleuterklas. En uiteindelijk heb ik mijn eindexamen die in Manchester met de BBC Philharmonic. Dat is gewoon een fantastisch beroepsorkest. Ja. Die mensen die spelen 2 concertprogramma's per week. Nou, die mocht ik dirigeren in een concert. Ja, dat is wel even een afstand die is dan online heeft. Maar het komt alweer op hetzelfde principe del. Ja. Je mag een goed verhaal hebben. En als dat hest en als duidelijk best, ja, dan gaat zijn groep mij die mij en dan hoest ik net zenuwachtig te wezen. Ik kan je nog herinneren, dat van het concert in Manchester met die dirigentenstok. Nou, dat is natuurlijk in de coulissen te wachten. Ja. En slaat dan het hart wel even soms draaien dubbel oer of net? Hoe werkt dat bij die? Dat zeker voor belangrijke concerten of repetities. Repetities kan ik nog wel spannender vinden misschien.
Dan slaat het hard en dan viel het net helemaal fijn. En ik zei, mag ik nog een keer naar de wc? Maar ik heb wel geleerd, ik mag gewoon rustig me concentreren op mijn ademhaling. Als er al muziek klinkt, gewoon lekker naar de muziek luisteren. En vooral net de volle night denken. En dan gewoon oprennen en het was best voor oefenen haast, voor studeerd haast. En gaan. Ja. Dan zit ze nu een ontzettend professioneel orkest. Ja. Zit even verschil in, dus met amateurs te krijgen, als daar een dieper contact mee haast als groep. Dan bijvoorbeeld mijn stel professionals die binnenkomen het stuk spelen in een hoes gaan, of zit daar geen verschil in? Hoe zit dat in die wereld? Ja, dat is wel een verschil. In één orkest is de oren net. Het grootste verschil zit natuurlijk in dat professionele orkesten, die werken elke week, of soms vaker dan één keer per week, mijn orendirigent. Dus de contact zit er zit meer een hele oren routine in. Dat is een orenroutine. Het is natuurlijk professioneel, het is vakmatig. Die mensen die we betalen om zo goed mogelijk te spelen. Dus het leuke is dat het dan dus muzikaal heel snel werken kist, maar ook heel snel werken mast. En zo'n BBC die is zo griezelig snel. Wat ik zei, die speel je voor de radio. Dus die gaat vaak een radioopname met een bepaald programma. En dan in het weekend nog een concertprogramma ergens in een concerthal. Of een liedse tournee. Dus die kan in een paar dagen het compleet concertprogramma instuderen. Dus dan moet je heel goed weten wat het was. Ja, en dan is er dus echt net volle tijd om te socializen, om grapjes te maken of wat dan ook. Dat is gewoon om zo'n groep wat te doorgronden. Hè? Want ik denk bestaat er zoiets als een groepskarakter? Dat zij van, dit is een makkelijke groep, dat is een meegaande groep, dat is een leergierige groep. Ik zeg maar wat. Ja, elke groep is oors. En dat vind ik wel het mooie van mijn beroep. Ik vark dat ik naar Manchester ga, heb een heel soort inval dingen die je bij orkesten, bij blaasorkesten vooral, en bij orengroepen ik wil. Ja, en dan zie je elke jongen soms 3 of 4 jongen per week van een orengroep. En dat verneemt het heel gauw van, dit is echt even de kat uit de beem. Dit is een harde zin in. Dit is een denk van, wat maakt deze kerel hier? En vooral toen wat jonger weer. Wie denkt van, wat maakt dat broekje hier nou? En dan mag er wel... eigenlijk wat het wel weer op hetzelfde deel komt, is de gist gewoon het werk. En als natuurlijk verhaal gaat door de muziek. En vooral, en ik dat duidelijk, dat net alleen nog vertellen is, maar ik gewoon duidelijk wijzen is. Ja, dan gaat zijn groep meestal heel gauw met die mij. Ja. En dan is natuurlijk op een gegeven moment een toolkit, al die gereedschappen, grapje hier, opmerkingje daar. En dat maakt het vak echt leuk. Het ligt haast op de rol van een voetbalcoach, hè? Of een sportcoach bij een team. Ja, zeker. Het thema kijkt hoe de groep die eigenlijk accepteert. Ja. Dus toen de groep accepteert, maar van beide kanten komen. Dan was het wat sturen, buggelieren. Ja. Die ene maar de schop onder de kont houden, de oren moest maar rust litten. Ja, dat denk ik. Dat denk nog, hè? Ja. Ja, en ik vind hem wel, ik volg meer mijn professionals werken hebben, dan kan ik het wel moeilijker vinden om helemaal in die hoed van een amateurmuzikant te kroepen. Om echt goed te bedenken van, wat heeft hij nou eigenlijk nodig van mij? Ja. En moet ik inderdaad soms eens even skoppen. En mijn professionals was net te volle skoppen, want wist professionals onder elkaar. Ik was net een collega samen skoppen. Nee. Dus dat was wat voorzichtiger brengen. En de kisten vanuit geen dat een heel soort komt. Maar bij amateurmuzikanten is het wat meer kneden. En wat is denk ik echt het niveauverschil volle grutter als bij een beroepsorkest. En dan komt mijn hele horen intentie naar de oefenzaal. Om het samen zo te drukken. Ja, en het is... Die een leuke jongen en die doet dat 2 keer in de week. De ene is een repetitie door de Zuidviering kleren. Ja. En zaterdag maakt net voetbal, bij wijze van spreken. Precies, en dat is echt mooi. Ik bedoel, muziek meidje is het mooiste wat er is. Ja. Maar ik vind in wel dat mijn oordag gaat wel echt uit naar net alleen als zo goed mogelijk, maar vooral zo goed mogelijk muziek maken op een podium. En als het alleen nog maar gaat om de gezelligheid, dan ben ik net de dirigent die daarbij past. Nee. Zat de voetbalcoach Sissekin, we spelen om te winnen. Dat moet er wel achter zitten. Ja, dat vind ik wel heel wichtig. Ja. Mooi. Leuk dat je best, nogmaals. Begin ik muziek draaien. En voor elke muziekliefhebber is het een absolute horrorvraag. Ja. Maar dus, het liedje Sedition, maar ik vind het stiekem ook wel grappig. Het geworstel. Meestal Janners, ervoor dat ik een lesje krijg van die hakt de hele week met de watervest. Maar daarom net minder leuk, vind ik persoonlijk. Want toen kwam ik mij 4 favoriete platen noemen. En dat hing natuurlijk 50 wijzen in. Ik weet het. Absoluut. Ja, en misschien wel 400. We zetten nu daar met Wiebe. Wiebe Kasper. Het is als artiest onderwijzers Kaspar. Ja. Een jongen die zichzelf regelmatig weer uitvindt.
in de jazzhoeken, in de klassieke hoeken wel actief is, maar ook gewoon de pop doet. Dus misschien wel de man die bij die past in dat opzicht. Ja, dat is wel heel grappig, want daar ben we inderdaad achterkwamen dat we heel goed... sowieso praten kunnen. We zijn toevallig goede vrienden worden, omdat onze vrouwen vriendinnen van elkaar winnen. En ben. En ze leren wij qua kennen. En binnen de kwartste keer dachten we van, hey, we moeten te een project doen. Dus voor de vorige editie van het Nieuw Licht Projectorkest heb ik een project die met Wiebe. Met zijn eigen nummers en British Light Music. Dus licht klassiek en pop. En vooral zijn eigen nummers. Hij op piano, hij speelt het fantastisch. En hij zingt heel mooi. En hij kan gewoon heel mooi eigen wiezen, eigen nummers bedenken. En ja, dat is wel het begin geweest eigenlijk van het hele Nieuwlicht. Ik dacht, ja, hier zit potentie om ik mij interessante artiesten uit de regio mooie nieuwe concertprogramma's deel te zetten. Ja. More in life than love. Dat wie het noemen in ieder geval daar van mij iepen. Het begint er uit het volgende stuk. Maurice Ravel. Ja. Ja, ik zit nog steeds... Ik ben een popjongen, ik kom uit de metalwereld. En nog altijd die twijfel, en doe best de kenner. Is dit nou een stuk, een noemer? Is dit... hoe betitelt dit nou eigenlijk? Ja, het is een stick. En het is een stick. Het is een muziekstik. Kist het zo goed een noemer nemen. Al denk ik bij een noemer toch altijd wel iets zeg maar tekst op een of andere manier. Ja, en een afgerond stukje van 3 minuten zei iets. Ja, zo? Nou, dat maar is dit op zich echt voor mij. Ja. Ik bedoel, in de klassieke muziek stikken van 30 seconden tot oren. Ja. En dus het is bekrekt was het. Dit is een redelijk kwartstik. Ja. Ik hoor ook griezelig van de klassieke muziek uit de 20e eeuw. Daarin is een soort van bombarsten dat er zochten wordt naar al je konten van hey, wat kunnen we al je dwan boeten de wat strengere theorie leren en zo om. Daar valt dit nog wel redelijk op het begin van die hele periode. Maar die schreeuwt gewoon heel skillerachtig. En hij heeft bijvoorbeeld ook een suite of een balletmuziek schreeuwen bij Sprookjes van Moeder de Gans. Daar heb ik wel twijfel of daar wordt van mij nemen zo. Dan jest klein duimpje echt omslaan in het bos en de paard kwijtwezen. Dat soort dingen. Hij kan het heel mooi verklanken. Dit is een wat abstracte stik. Uit zijn Tombeau de Couperin. Hij heeft zich daarbij inspireren laten door muziek die volle aarde is. Die een paar 100 jaar oud weer al in die tijd. En daar heeft hij zijn eigen draai aan doen. En Tombeau is ook iets als gedenkstien. Voor hem, hij leeft in de rond de tijd van de Eerste Wereldoorlog. Hij is toen een heel aantal vreugden verlen. En het verschillende vreugden eigenlijk vereeuwigt mijn gedenksteden. En dat is... En het mooie is, om deze uitviering is dat het die is door Calefax. Tenminste, ik denk dat ze die uitviering heeft. Ja. En dat is een rietquintet. Dus er zijn 4 frietblazers die hebben van oorsprong pianostik, wat ik uitvierd wordt door symfonieorkesten, omschreven van 4 blazers. Ja, en dat klinkt gewoon heel mooi. Het Calefax Reed Quintet en muziek van Ravel, Maurice Ravel om correct te wezen. Onvregen en op het listje te kwam van mijn gast van Joert, Seert Barkmeijer. Dirigent, arrangeur, grut muziekliefhebber en alweer een tijdje waarom in de provincie, zou ik het eigenlijk wel zeggen, in verband met Nieuw Licht. Het had hij opgejocht om de morkens tussen al die muziekgenres een beetje te slecht in ieder geval. En dat levert ze nou een prachtige projecten op. Ik ben al eens bij in de Huizemertjerkje geweest. Ja, dat is ik zo. Dat weer een mooi project. Dat weer bij Wiebe Kaspers erbij. Dat weer met Wiebe Kaspers, Wiebe en Maler. Ja, Maler, ja. Of Maler en Wiebe. Het wie maar correct was er oorsprong. Wij zijn Wiebers eerste. Ja, precies. Ja, en terug. Het wie ik mee vooral zien muziek en hun muziek. Ja. De namen voelen leven.
Manchester, daar had je een opleiding volgen. Ja. We komen straks nog even over de jeugd en hoe dit te lonen kan. Maar ik liep toch even de sprong voor het meisje naar Manchester. Want dan pak je een opleiding, dan ben je internationaal bezig. Ja. En toch keer waarom naar Nederland, naar het noorden, naar Friesland. Ja. Wat had hij daar in dreun eigenlijk? Wie is het clear of moet het daar nog een keer komen? Nou, ik ben nog lang net clear. Nee, ja, maar ik wil je niks opdringen. Het is het eigenlijk een hele net muzikale achtergrond. Namelijk, ik ben together met mijn vriendin, vrouw, samen met zeggen, naar Manchester gegaan. Zij is er zwanger heen gegaan. En ze kwamen ook weer zwanger. Waarom? Dus de tweede wie op komst. Toen we waarom gingen naar 2 jaar. Zei ik muzikanten? Nee, ze zit in het theatervraat. Ja, ze is regisseur en dramadocent. En ze werkt voor Stichting Embrace. Maar we woonden dus eigenlijk wel na 2 jaar op jezelf wennen te hebben in het Boetenloon. Liep het dus wel heel fijn om na die 2 jaar in ieder geval even een skofje dichter bij familie te waaien. En bij de bevallingenkomst liefst ik echt dicht. Dus we dachten, nou, Friesland is dan een goede uitvalsbasis. En skoft bij mijn ouders in een appartement wennen. Die in een appartement bij hun minicamping. Dus ik had skoft wennen dat we een eigen plakje vinden konden. En dus ben we eigenlijk weer in Friesland te lonen kwamen. En van mijn vrouw, van Mees, wie het echt handig om die hier qua werk haar meeste connecties ook in Ljouten omkrieten. Dus we dachten, nou, dan verhuizen we eerst naar Ljouten en zullen we van daar verder. Ja, en toen kwam corona al heel gauw. Dus eigenlijk voordat ik het eindzetten koer, maar wat dan ik, leidde de hele muziekwereld die eerst een skoft stil. Ja. En dat had voor mij eigenlijk vat wel een uiteindelijk de trigger was om zelf toch maar weer wat op poorten te zetten. Want ik dacht, ja, ik zit hier nou in Friesland. Dat is nou net het toppunt van de symfonische verhaal, om het zo te zeggen. Of überhaupt van de klassieke muziek. Daarom kwam ik nog. Ja. Manchester, Londen, Liverpool, ben de grote steden in Engeland. Ja. Engeland had een geweldige traditie op het klassieke met natuurlijk. Hè. Ja. Overigens, echt mij de blaasmuziek. Ik de braasbands. Waarbij je dan de Havabra nemen. Maar daar kunnen wij qua Engelse cultuur ik kan wel een puntje zuigen, denk ik. Wat er gebeurd is in Oran per 100 jaar. Ja, vooral de Oran 100 jaar, denk ik. Die sprong die dat maken het. Ja. Dus ik kan me heel goed voorstellen, dus toen als dirigent, als muziekliefhebber, had je een lijn in de holle. Ja. Column, Grange, Manchester. Hier, en dat wereld, hier is het. Ja. Ik maar eerlijk geweest. Ik bedoel, ik ben op letterleeftijd heb ik eigenlijk nog eens die master in orkestdirectie dienen. En dat ging goed. Ik heb een heel succesvol eindexamen dienen. Maar dan verneemt wel dat er een heel soort onstwarmende jonge dirigenten ben. En mensen die mij 10 jaar jonger, ik soms al haast 10 jaar meer ervaring hebben. En dan kom ik wel uit een hele oor achtergrond. En die vrouw is ook wel wat onderhevig aan modegrillen. Het is nou absoluut hot om vrouwelijke dirigenten en liefst jonge vrouwelijke dirigenten aan te stellen. De nieuwe trend ook het... Ja, en ergens ik wel terug. Ik bedoel, vrouwen zijn wel echt uitsluitend in die klassieke vrouwwest voor heel, heel lang. Ja. Dus het is nou een soort positieve discriminatie. Maar als net al te jonge mannelijke dirigent is het voor mij dus echt wat dat betreft moeilijker om ertussen te komen. En erin is volle talent roen. Dat het moeilijk is gewoon om ergens een voer tussen de door te krijgen. Wat hier is die nog hollen? Ik ben vrij dromen. Ja, voor ik naar Engeland ging, dacht ik, ja. Wat nou, die master en dat moet wel het entreekaartje wezen naar de professionele orkestwereld. Nou, kwam ik die opleiding al wel achter dat net per se zij is. Ik ken wel een auditie die ik in Amerika, in Philadelphia, voor een hele prestigieuze fellowship. Volgens mij mijn size kandidaat nu uiteindelijk oer. Maar goed, daar wordt het dan in van. En dat wie ik net worden. En wat ik al zei, vanwege familieomstandigheden toch eerst maar even weer pas op de plaats en even waarom naar Friesland. Ja. En nou is het verder weer opbouwen. En onderhand weet ik eigenlijk net zo goed meer of die hele professionele symfonische wereld, of dat nou precies mijn plak is. Ja. Ik bedoel, ik graag arrangeren en creatief bezig wezen. Uitvieringen, Jan, vind ik nog altijd het meest fantastische.
Maar juist ik wil mijn muziekwerk helemaal achtersteken kin en ik mijn muzici die daarin met mij gaan kin. En mijn hinterkrijg leven hoe zo'n professioneel orkest, dat is echt dat is echt een business. Een paar dagen repeteren en dan moet er concert nieuw worden. En dat kan heel fantastisch wezen, maar het is echt wel een hele, echt wel een beetje een vluchtige wereld. Ja. En en er komt bij, ik ken natuurlijk meer roots hier in Friesland. Maar ik voornamelijk, toen ik hier werd te Wijnen kwam, dat je er eigenlijk een heel soort mogelijkheden nog bent, omdat je nog net zo hoe er volk gebeurt. Zeker net op klassiek gebied en ook net op crossover gebied. Dus dat joeg mij ook wel weer de inspiratie om hier in ieder geval dingen te doen. En ik ben ook verder in het Loon bezig. Ik heb al rond een seizoen een soort mijn moderne muziekensemble de Ereprijs werken. Dus echt nagelnaaie muziek, soms hele gekke dingen. Maar soms ook weer hele meer big band, groovy-achtige dingen. Die in al je premières dirigeert. En dat vind ik echt wel heel leuk. Dus ik ben eigenlijk weer een beetje mezelf opnieuw ontvinden. Om te zien van, hey, wat is nou echt mijn passie? En ik weer lijkt mijn kwaliteit precies. Ja. Nou, die zou een beetje maar dat is een beetje tussen de regels door. Het is heel langzaam best ontlanden dus. En komt er dus achter dat misschien die hele muzikale creativiteit, de prikkeling hier zelfs in Friesland wat heiling is dus misschien wel. Heel voorzichtig. Ja, dat is inderdaad wel heel voorzichtig. Ik zit heel voorzichtig, ja. Nee, moet je niks over praten. Ik het hem een beetje veroorje. Ik heb in ieder geval heel sterk gevoel dat ik hier wat te brengen heb. En dat wil ik graag doen. Nee, maar ik kan me heel goed voorstellen dat die in Holland wel even een draaimaatje maakt. Ja. Want ik zei, die spoor, wie richting het grote werk. Het grote werk, ja. Tenminste, dat eigenlijk een beetje uit die verhaal. En ergens, ik bedoel, dat spoor, dat bleef bestaan. Alleen, ik krijg net het gevoel dat ik nou op een zijspoor zit of zo. Maar de route is misschien wat langer en via orenwegen dan dat ik eerst dacht. Ja. En dat is misschien wel een beetje de story of my life, in ieder geval professioneel show. Nou ja, misschien hoort het ik wel wekker, dat is geen week, maar dit is niet het geëikte, maar dit is wel leuk en het houdt me bezig en ik doe mooie dingen. Wat ik al zei, ik ben bij die wedstrijd in die Tjerken met Mahler en Wiebe. Ja, ik kom uit de metal, dus ga mij niet neerzetten als een klassiek kenner. Maar ik hou fantastisch wat je hem daar dient. Dat ben ik echt serieus. Ja, dat is heel mooi. En ik zei het, ik geniet niet. Zo van, er gebeurt hier iets. We zijn iets ontsmeden. Nou, dat gevoel, dat is... En daarom had ik wel heel wat van het project matige werkje. Om dus toch een groep mensen bij elkaar te krijgen. Of in dat geval weer maar een lietsere groep mensen. Maar dan wel op het puntje van de stoel en echt met elkaar iets maatje. Ja. En... dat is misschien ook wel als dirigent van een professioneel symfonieorkest. Dan is gaat het meer om heel duidelijk de lijn uit te zetten. Heel duidelijk te maken samen wat wan en dat heel snel in elkaar zetten. Maar ik hou er echt heel wat van om mijn collega-artiesten echt te werken en te gerren iets te maken. Dus vandaar dat ik het zo mooi vond om mijn Wiebe wat te doen. En 2 projecten ondertussen. En nou mijn Hiske, dat is Kreksegoed, dat is echt een rasartiest en een fantastische muzikanten. Die echt weer zelf hele mooie, naaie en nieuwsgierige muziek maakt en schreeuwt. Ja, eigenlijk vind ik dat... Misschien vind ik dat... daar kom ik achter dat ik dat wel het mooiste vind om echt te maaien. In plaats van... toch in kwaliteit wat naai te maaien. Wat toch de klassieke muziek eigenlijk is. Dan maak je net iets nice. Maak je eigenlijk alleen maar een naaie uitviering. Ja. En dat is echt heel mooi. Maar echt naaie dingen maaien, ja... Ik geloof toch dat daar nog wat, in ieder geval van mij wat te hel in valt. Ja. Het blijft op die arm, want daar ben wij als programmamakers ook weer afhankelijk van. Het meestal zoals daar met mooie projecten en naar je muziek omkomen. Ja, en wat is nog naar dan kun je, daar maken we nog eens een extra special hoor. Ja, wat is nieuw? Ik kan altijd door discussiëren. Ja. En alles is al een keer in, maar we krijgen oorzaak nou. Dat kun je ook zeggen van, want ik maak even een brekje naar de volgende plaat. Spinvis. Ja. Want die is wat er al, iemand die wat mooie versjes schreeuwen. Ja. Maar ik wil weer uniek. Bepaalde toon, signatuur. Spinvis, wie je heel vernijend wat dat betreft. Sprekt, is dat waar we wat draaiing in van hem? Ja, ik denk het wel. Ik ontdekte hem eigenlijk pas vrij laat. Ik dacht dat die Spinvis Nederlandstalig. Ik hier het sowieso net op Nederlandstalig. Ik dacht eigenlijk alles wat Nederlandstalig is, dat ken ik zwijgen. Maar tot dit noemen we het dadelijk lustrikje bagagedrager, waar ik verrast. Ik jerde dat. Ik dacht, ja, die tekst is heel nieuwsgierig en het is, de sfeer is melancholisch. Ik ben erachter gekomen, ik hou wel heel wat van melancholische muziek eigenlijk. Dat zit toch wat in mijn aard, denk ik. En,
Maar de tekst, zijn gekke stemgebruik eigenlijk, want hij is absoluut net een zanger. En dan de wetenschap dat hij vooral dit album thuis op zijn zolderkamer in Nieuwegein in elkaar set had. En ik alles zo ongeveer zelf opname had, was het Jest. En het zijn fantastische arrangementen. Jest valt van alles te jaren en te luisteren. Dat vind ik zelf altijd wel heel fijn. Ja, en in die zin had hij wel vernijend West, denk ik. Maar ik heb dat hele vernijende van hem hek dus eigenlijk nooit zo mij maken. Omdat ik hem bij voorbaat al afskeuren hier. Excuses, Spinvis, Erik. Dat is, ja. Maar ja, dit is van mij een ontdekking West. En ik zou binnen meer artiesten. Een vogel schreeuwt. De dag begint en de snelweg zuist. De motor draait. De baby huilt. Een vogel schreeuwt. De dag begint en de snelweg zuist. Bagagedrager van Spinvis. Intrigerende muzikant. Draait hij tussen. Ik al een behoorlijke tijd mee trouwens. En ik kan me nog wel herinneren dat ik de eerste keer een Spinvis jaar en ik echt dacht, wat is dit? Dat hè? Het had ook iets ongrijpbaars op een andere manier. Ja. Het is de Lietse Veskes. Dan denk ik van, ja, wat is dit eigenlijk? Hè? Die verwondering hier toe dus echt. Ja, het is... ja, ik denk het persoonlijke. En ik herkende voort dat hij... toen ik het eindelijk luisterde, dat hij... heel muzikaal... laagje op laagje op laagje stapelt. Hele mooie soundster en eigenzinnige soundstemmen maakt. Die net, en vooral die eerste cd's, het helemaal net gepolijst ben. En dat misschien, dat productieproces waar hij dat zelf aan hij eigen honger zet, dat vind ik wel heel nieuwsgierig. En ik ken er eigenlijk wel heel jaloers op wijzen dat iemand dat eigenlijk complete noemers helemaal zelf in zijn eertje maatje kent. Dat soms denk ik wel eens, ja, dat zoek ik wel. In een oorleven zoek dat echt van, denk ik. Ja, maar het leven heel weer. De bregen maken naar die wereld, nou, uw wereld. Want daar wordt juist de grens druk aan. Precies. Maar ik zei dat dan maar even deels die klassieke wereld. Daar zit ik wat dubbel te zien. Hè? Want aan de ene kant is het een hele glade muzikale wereld. Van maar precies kloppen en de in je noot en in je toon. En dat was aan de ene kant hartstikke oké. Maar het had ook een nadeel. Hè? Dat al je heel perfectionistisch wordt. Hè, dat kan verschrikkelijk wijzen, vind ik. Ja, het kan ik iets deerslaan. Hè, nou, absoluut. En dat is natuurlijk het mooie is dat we dus ten alle tijden nou naar muziek luisteren kunnen. Of wij eigenlijk ik ben. Eerst met de opkomst van de platen en de cd's. Maar in de klassieke wereld had dat dus dan leidt dat alles moest cd-kwaliteit worden. En mensen konden op een gegeven moment die een favoriete opname van een stuk. En als het dan naar de concertzaal is, dan moest het wel minstens zo perfect jaren. Wat natuurlijk net het wan is, want het is hier een opname. Maar dat het wel ook griezelig druklijn op van het moet heel gepolijst, het moet heel goed stemmen al jaren, het moet al je gewoon heel perfect wezen. Ja. En dat het denk ik wel echt wat van heel soort uitvoeringen zwaar dat het minder om het moment van en hoe tjoeg in het moment kies. Nou ja, en ik verneem wel dat mijn blaasorkesten werk zo op mijn werken hebben, maar nou ik met dit amateurprojectorkest, ja, dan verneemt dat meestal een heel bot bezig ben van dit loopt god nog net perfect of die noot is net helemaal zuiver. Ja, en natuurlijk gelijkheid in samenspel en gelijkheid in zuiverheid is wel een soort van uitgangspunt. Het mag net tjen krommet worden. Maar als het daarbij ophoudt, dat is eeuwig zonde. Dus ik heb er bij het projectorkest op ondrongen van je nou thuis net naar die loopjes, maar luister in naar die hele noemers. Zodat je weet van dit verhaal zetten we je del en dit is mijn plakje daarin. Zodat we dat uitzoeken del zetten in. Ja, want ik toevallig luisterde een prachtige botsing. Misschien is dat wat te grof uitdrukt, maar toch twee werelden bij elkaar zien komen. Ik wie bij singer-songwriter Rufus Wainwright. Oh ja. Together met het Amsterdamse Symfonieorkest. Nou, klassiek, striekers. Ja. Van een waanzinnig niveau overigens. Hij was toch de popartiest tijdens dat concert. En dat was een van de eerste opvoerings. Dus daarna moest die hele tour nog. Dus ja, dan mag ik wat over wennen. Voor mij hij 1 of 2 keer oefenen. En dat komt ook wel goed. Daar gaat het net om. Maar hij boatte mij het publiek. Hij boatte mij die show. Hij versnelde soms even en we net. En dat, als popartiest kist dat vrij makkelijk doen. Als de band mij speelt, dat die maar in de gaten nog best mee bezig bent. Ja. Ja. En als solist kist helemaal de vrije hoorn nemen. Al ik zeg wel dat orkest van
En dat is natuurlijk de klassieke botsing eigenlijk een beetje. Ja, hè, dat is wel want het heel is klassiek, ondenkbaar ja. bij een klassiek orkest dat er niet eens een operazangeres, ik zeg maar wat, volledig de bocht uit gaat. Nou, maar juist in gebeurt soms wel opera eens. gebeurt dat juist vol. En dat is de keuze. Had ze dan wel de creatieve vrijheid dan nog, denk je? Ik denk juist in opera is er meer vrijheid. Al En is maar het de alleen solist bij een symfonieorkest, ik zeg maar wat. is al minder. Ja, dat wordt wel een stuk moeilijker, Het is natuurlijk, het is ook net te vergelijken. Ten eerste hest bij een orkest zit er gauw 50 man, 50 tot 100 man. Ja. Ja, die kan net al eens hard reageren als collectief Nee, ik ben om met die iets te doen. Ja, dus praktisch is het... Praktisch is het moeilijker. Er zit echt iets in tiert. Als de meeste popmuzici die spelen skof met elkaar. Ja. En die weet precies van elkaar wat er gebeurt. En kan dus echt heel snel even een orenbocht nemen. Ja. En als je het 2 keer repeteert hebt, dan is dat wel lastig. Ja. Dus nee, daar ik ben zit hem het absoluut echt met wat eens. in. Ja, maar dat iedereen weer hoort zich door hem. Dat is dus Nou, en dat is natuurlijk wel leuk als dat wat meer van elkaar krijgen. En vooral eigenlijk dat klassieke muzici daar wat flexibeler in worden. Ja. En ik verneem ik wel dat heel wat zij is. Want er zijn natuurlijk nog volle meer crossovers die en echt klassieke muzici die volle meer als in liedsterensembles en vaak en dan eigenlijk zonder dirigent, maar ook als spelen. En dus we volle meer echt het podium nemen. Nou in ja, plaats maar even van vlog een in het CD-opname. Tjerk. Ik kom wel eens in het Concertgebouw in Amsterdam. Dat vind ik namelijk een van de mooiste klassieke zalen die er is. Popmuziek vind ik een horror. Vanwege de galm daar. Ja. Ze proberen het wel, maar dat vind ik echt helemaal niks. Maar goed, even kwijt. Maar ik zit wel eens, daar zitten we bij een bestaand klassiek stuk. Prachtig orkest. Dat stuk besteedt al 100, 200, 300 jaar. En nou, oké, er komt altijd een interpretatie van de dirigent omheen. Ja. Maar dat is het dan eigenlijk. En ik denk wel eens van... dat is geen kritiek, hè, maar ik vraag het me nou. We hebben zo in dat bestaande klassieke stuk... Net zien de pianist of de violist is van de most goed luisteren. Dat stuk is voor jou. Ga je gang. Ja. Ja, dat is een goede vraag eigenlijk. En waarom gebeurt dat net? Of gebeurt het al en ben ik er nooit bij? Ja, dat hing het ding een beetje van Of zit de hele klassieke wereld op een hazes dat je dat flikken? Van de most goed luisteren. Bij dat stuk... Ik zeg maar, als 2 minuten... Domme wat zin haast. Muzikaal, hè? Dat wat kloppen en maar ja, het zit er natuurlijk daar in. kun je wel op repeteren. Zo'n orkest die heeft, wat ze zelf ook nemen, een museumfunctie. Ja. Dus die staalt als het ware een muzikale schilderij uit. Ja, ik snap en dat is trooi in makken. Ja. Ja, en de kost net, de gist net een, wat is het? De nachtwacht van Rembrandt ergens tentoonstellen. En dan een helft van het schilderij. Ik snap die verhaal helemaal, maar dus dat is wel jammer. Nou, toch? dat vind ik, van die nachtwacht best opblijven. Ja. Maar, nou ja, dat vinden mensen dus echt van die stikken. Maar dat klassieke stuk, ja, blijkbaar is dat de norm. Maar ik ben daar dus echt net samen in en ik hus is dit vlog in het Tjerken wat ik nog? Ja, voor mij net. Nee, maar goed, maar ik ben net zo van het Tjerken. En ik denk dus als je van het Tjerken bent, dat het dan wel vlokken is. Ja, nee, maar dat is het een beetje. Ik probeer je even te ziekje mee. Nee, maar ik vind het juist heel nieuwsgierig om te zien van... we kennen echt zo'n componist of zo'n stik van Jerlien Broek als inspiratiebron. Ja. En daarvan uit naar je wegen ook. Of naar je combinaties of in dat stuk wat ik al zei, komt er niet eens... dus een solo van een pianist. En die had de hele week... Oh, lekker, ik had wat leuks betocht. Nou ja, ik had het dus eigenlijk echt wel wat dien. Met de projectorkest toen mijn Wierbe hing als laatste stuk... ik weet niet meer hoe die mars ziet. In een leuk Engels bekende mars. En ik liet Wierbe daar vrij doorheen pingelen met de piano. En dat noemen we daar stikken leuker van. Ja. En het paste helemaal in dat moment. Dus het is echt natuurlijk een beetje een moment. En met wat voor verwachting ik was naar een concert. Ja, als naar het concertgebouw is, dan wist ik van je krijgt gewoon op topniveau een mooi stik. En nogmaals, daar kom ik voor. En het is ook geen kritiek, maar ik probeer je bij deze vragen een beetje erachter te komen. Hoe werkt dat in die wereld van de klassieke muziek? Ja, nou, wat binnen de do's, de don'ts? Wat binnen de heilige huisjes? En ik denk dat er een hele hoop heilige huisjes binnen. Ik had dat ik mij in opleiding wel stevig vernamen. Ik heb toen een heel soort assisteerd bij de symfonieorkesten in de buurt. Bij de Liverpool, bij de BBC natuurlijk. Bij de Halle, een fantastisch orkest in Manchester. Ja, en dat maakt gewoon, zat het op papier stiert, zou maar het uitgevoerd worden. Er zit natuurlijk ook een efficiëntieding in. Ik bedoel, als je begint te improviseren, dan heeft het meer tijd nodig om dat al je mooi valken te krijgen. Ja. Maar vind ik het dus leuk, ik werd als organisator, om daarop in te stekken en juist mijn liedsterrenclub en daar wat ruimte voor te jan. Ja. Maar van eerst echt heel gauw dat zelfs amateurmuzikanten, ja, die zullen dan bijvoorbeeld in hun blijfmuziek staan herhaling en dan op een gegeven moment ze dan on cue zet ik erboven verder.
Nou, dan is het grote paniek in de tent. Ja, maar hoe vaak mogen we dit nou spelen? Ja. Ik zeg van, ja, dat weten we nou nog net. Dat hing het van al wat Hiske daar doet. Ja. Of ik heb een solo's kunnen, ik van tenorsax en baritonsax onder oren. Ja, als ik het gevoel heb van, hey, dit nadert zijn einde, dan steek ik mijn vinger op en dan gaan we naar, dat is de cue. Ja. Nou, ik hoop dat het voor mij weer goed komt. Maar dat is dus in die vraag is dat net gewoon. Nee, het wordt wel proberen. Dat is de Oerl Proms. Het werd vaak klassieke popmelk op proberen we te mengen. Maar dat, nou ja, goed, dat is soms wordt geforceerd, vind ik. Ja, dat is jammer, hè? Ik snap het muziale aan de ene kant ik wel. Maar ik vond, ja, die wereld zit natuurlijk ook net stil. En er komen jonge mensen. Ja. Ik denk, ja, wanneer is hoe dat is. Maar dat is, ja... Ja, er komen meer initiatieven. Na je solo op een stuk van Bach door. Ik denk dat de wereld te lieds wordt. Die dingen worden dus wel die. Ik zit nou even te zieken naar een naam. Ik hier juist, toen ik mijn militie bezig weer voor de stik hier, zie ik nog op het punt om. Volgens mij heet die zangeres Nora Fisher. Die had een prachtig album maken met muziek. Heet het iets van Purcell? Dus barokmuziek, vroeger barokmuziek. Met een elektrische gitaar erbij, een goede gitarist. En zij zongt erop. En zij is vooral... Ja, ik weet niet of ik de naam nog goed heb. Maar jazz. En ze zongt eigenlijk die stikken. Ja. Maar dan jazzy. En mijn net begeleiding door klaversymbol of striekers. Maar mijn elektrische gitaar. En dat klinkt waanzinnig. Dat is dus echt opnieuw uitvinden. Ja, echt nog vrij letterlijk naar die noten die componist Tom Skreun had. In dat idioom. Maar mijn oren middelen. En ja, dan krijg je waanzinnige naar je dingen. Ik hou daar heel bot van. Ja. Dus wat mij betreft meer van dat soort experimenten. Ja. Nou, ik heb even te schetsen. De heilige huisjes. En dat had alle muziekgenres had dat. Ja. Dus, nou ja, misschien jij wat ik wel in die nieuwe vaststelling. Pour un fleur avec toi. Prachtig mooi. Hoe ben je op dit idee kwam voor dit project? Ik wie natuurlijk. Ik hier het project gewoon mij wierbe. En het projectorkest dat we toen er na de eerste, de tweede lockdown konden er eindelijk weer wat. En vat daarachter, toen we weer wat mochten, konden we mij op het projectorkest toen de planken op. Dat was hartstikke mooi. Iedereen hartstikke enthousiast. En een soort van die amateurmuzici die vreeg mij van, ik heb er net weer eens een project van. Toen dacht ik, ja, ik heb van alles van. Het kost echt een soort werk om dat voor elkaar te krijgen. En wat ik wel belangrijk vind, is dat er dan weer een nieuwe inspiratie ten grondslag leidt. Dat is net tekst van, nou ja, dit trucje hebben we die in. Dat doen we hetzelfde weer. Dus ja, dan moet er weer een nieuwe muzikale inhoud komen. Hier wel eens mij wat meest brainstormen. Ja, Franse muziek. Ik hoor heel wat van Franse klassieke muziek, omdat het heel kleurrijk en ergens echt heel subtiel wijze in. Ja, en toen dacht ik hier wel eens van Hiske Jet natuurlijk. En ik hoor haar nog wel van de conservatoriumtiert via een beetje. Toen dacht ik, ja, volgens mij doet zij echt mooie Franse dingen. En dan heb ik eens een cd van haar luisteren mij, waarin ze echt een aantal Franse chansons zelf onder hun naam had. Dacht ik, ja, had ik dit door, dan maakt zij erbij. Want zij brengt wel wat nice. Ik wil net iets van mijn projectorkest of vanuit Nieuwlicht wat eigenlijk wel al besteedt, of in die vorm al besteedt. Ja, en op een gegeven moment is dan 1 plezier is 12 of meer. Hiske weer enthousiast. En dan begint te organiseren en muziek te schreeuwen. Ja, maar het begint natuurlijk eerst bij een lijstje noemers, denk ik. Ja, lijstje noemers. Wat doet dan alle 13 Frans goed of zo? Eerst even een cd'tje op of een Spotify. Ja. Spotify lekker ziekje en de rest van die verzameldingen. Ja, maar daar is mee beginnen, hè? Ja, ik liet me toch wel graag inspireren door de muziek zelf. Ik heb dan een idee en een vaag klankbeeld van, hey, dit werkt goed in deze mengeling. En dat mag dan proberen concreet te krijgen. En dan noemers luisteren en noemers achterkwa luisteren uit die verschillende genres. Je van, hey, past dat bij elkaar? En dan nog het arrangeren, hè? En dan nog het arrangeren. Ja, dat is de grootste klus. Dat verrief voor mij elke keer weer hoeveel het hier er eigenlijk in zit. Dus ik heb weekend ontarrangeren west om en die Franse chansons, maar ook de noemers van Hiske, vooral die noemers van Hiske, om die rug te dwan. Maar ik het mooi te maken voor een lied symfonieorkest. En het is waar ik dat die meest leuke partijen hebben, want dat is voor amateurmuzikanten. Maar sowieso voor alle muzikanten is het natuurlijk wel zo leuk dat je niet alleen nog maar lange noten hoeft te spelen, maar dat je ook wat leuke lijntjes of leuke effectjes hebt. Ja. En dat is puzzelen. Kist u alle instrumenten bespelen was toen verarrangeerd? Nou, of lekker het omdraaien. Kist
arrangeren van een muziekinstrument wordt zelf net in de vingers hast? Dat is denk ik wel lastig, het kan wel. Ik heb ondertussen geluk dat ik haast alle instrumenten families in ieder geval wel mijn kennis maken. Hè? Ik ben begonnen als jonkje op cornet. Letterlijk trombone spelen en saxofoon. Dus ik snap het fenomeen van koperblazen. Ik weet hoe het op mijn rietinstrument klankmeidje mast en was er van de mast. Maar ik heb in mijn docent muziekopleiding wat piano spelen, gitaar, basgitaar, drums. Toen ik directie studeerde, moest ik bij slagwerk doen, al die verschillende slagwerkinstrumenten. Daarna raak ik meer geïnteresseerd in opera en symfonische muziek. Dan heb ik nog 3 jaar altviool spelen. Dus ondertussen weet ik van een heel soort instrumenten wel hoe dat ongeveer werkt. En van de instrumenten waar ik het net van weet, ja, dat mag je dan even niet verdiepen. Ja. Je bent hele lieve boeken voor schreeuwen, dus de kist in te kust en te keur. Ja. En dan... En ja, op het moment dat we het schreeuwen, had je dan goed letten op die muzikanten van, hey, werkt dit nou wat ik schreeuwen heb? En ik les nog iets, ik heel leeg wat van fluiten schreeuwen. Toen zei die fluitist, ja, dat is wel heel leuk, maar dat maakt het dus heel moeilijk. Toen dacht ik, oh ja, dat hiek net in de gaten. Dus dan schreeuw je dat weer even om en zal leer je weer. Hoe vaak komt die muzikale basis, want die leidt in Kolm bij de korps van Varen? Bij de Braasband. Bij de Braasband, ja, zo, mag ik het goed zeggen. Hoe belangrijk is die basis nou nog steeds? Ja, een basis is een basis. Ja, dat bedoel ik, het fundament. Het is een fundament. Daar komt het als eerste bij de liefhebbers. Er komt ook in groep ja, in groepsverbond. Ik weet nog... muziek van in Noorzies, misschien nog nooit jethuis. Ja, de neemt vat eigenlijk wel hele mooie, hele wezenlijke dingen, denk ik. Is mijn oren muziekmeidje. Dat is ook iets moois dat je dat nog nooit ervaren hebt. Dan zoek ze. Probeer dat op wat voor manier ook. Er is een heel soort initiatief en dat ik op letterleeftijd gewoon als denk van hey, ik wil dat nog wel eens proberen. Dat is mij een hele groep mensen dat proberen kist. Dus ja, mijn oren muziekmeidje, dat heeft mij altijd inspireren van jongs af aan. Maar ik heel bot het noorden van de neus krijgen en muziek ontdekken die is eigenlijk nog net koerst. Want via die Braasband kwam ik achter popmuziek die nog net koer. Dat is ook het mooie van blaasmuziek, dat die spelen in blaasmuziek speel je alle genres. Klassieke stikken die ik nog net koer. En dan langzamerhand wordt die muzikale wereld en vaststellingsvermogen wordt steeds grutter. En dat heeft mij eigenlijk, die basis heb ik nog steeds. En mijn muzikale wereld wordt nog steeds grutter. Dus dat is, ik denk dat dat wel de basis is, ja. 11 februari, Martinikerk in Bolten. 12 februari, de Grote Kerk in Dokkum. 18 februari de Pelikaankerk in Ljouwert. En 19 februari de Grote Kerk in Sint-Jacobi. Sint-Japik. Sint-Japik, ja. Dat zo mooi zeggen. Bloedt het daar definitief bij, Tinkst? Of is er nog een kans dat er nog letter oren? Of dan is het al bij op naar het volgende project? Ja, ik denk dat dat op naar het volgende project is. Misschien op festivals kunnen we misschien weer zien of we nog weer wat een reprise van een gedeelte van het programma doen kunnen. Maar dit is een fjouwer optreden binnen het dit is het. En eigenlijk voor een amateurorkest is dat al heel wat. Ja. Want een soort amateurorkesten die studeren het programma in en spelen dat 1 of 2 keer. En gaan dan weer verder. Dus ik ben al heel blij dat we fjouwerconcerten maken. En daarna, wist het al? Ja, ik ben weer aan het praten met Wiem. Dus er komt nog wel wat aan. Ik heb een concertserie Intieme Maler, mijn kamerorkest van Noorden, Ukraïns. Daar ben we ontzien wat de volgende stap daarin wordt. Dus het bloot even stil, maar er zit van alles in de voorbereiding. Ja. Maurice Wiers, dank u wel. Succes mij en als ik het goed uitspreken. Pour un fleur avec toi. Zie op YouTube en even nu welk nummer het is, zodat je het net uit de holle weet. Maar het kind haast net missen. We draaien nog een nummer van in dit geval Hiske Oosterwijk. Want zij speelt de haartrol in diezelfde muziekvoorstelling. Zo neem ik het maar even. Concert. En dit is Eigen. Dankjewel, succes. Dankjewel. En ik al viel ze er vaak niet van. Maar het weten dat ik mag.